Welkom bij Lekker Eten Marijtse. En Joert ben we in het Kroethof in Boekenpost. En deze vrouwje ben Joert mijn speciale gast. En waar hebben we hier? Isa Marit. Isa Marit. En ik ben Ilva. En Ilva. En Isa Marit. Van waar wil je hem eten zien? Van uw master Michiel en van juf Henny. En waarom? Nou, ze hebben heel erg geholpen met de tuin en de snowboard. Oké. En daarvoor wil uw master en juf Henny heel erg bedanken. Nou, is dat dan net reden genoeg om van zulke mensen eten te zien? En dat geven we Joert van mijn kroeden. Roeken je hem zo? Ja. Ja. Het wordt Joert een bijzondere dag. Rustig hoor. Aha, nou maar zo eens even zien. Toen is hij al aan de slag. Is dit Jan Willem? Ja, Jan Willem Zwart. Ja. Oké. Nou, wij moeten even wat kruiden plukken. Maar kom we even bij die. Ja, wij rennen even op. Kom even op. Hoi. Ja. Jan Willem. Ja. Ik ben in de magie bezig. Ik ben het aan het verjongen, want die jonge topjes die binnen eigenlijk het allerlekkerste om te broeken. Nou, wij mag je broeken. Nou. Dat kan mooi. Maar ik wil eerst even weten, wat hij hier een prachtige, zei ik een mooie tuin, maar wat hij hier een prachtige tuin. Wat is dit hier? De Kroethof. De Kroethof in Boekenpost. Ja. Ja. Ja, het bestaat eigenlijk al heel lang, sinds 1930 al. Ja. Maar eigenlijk de laatste jaren ben we heel actief in beeld en ben hier, nou, Santje thematuin, waar deze keukenkroedentuin eentje van is. Is net fantastisch. En wat, dan ben je tuinman of? Nou, ik ben wel een soort tuinman, ja. Ja. Of hij is nog een ordefunctie? Ja, ik ben directeur van de Kroethof. En, maar eigenlijk... Daarom heeft er ook een knap overhemdje onder ons zitten. Ja, wij trapen je er net niet vanzelf. Maar door ik was een beetje snoeien, heb ik begrepen. Green is echt mijn passie. Dat is die passie? Ja. Maar wij eerst even dan wat van die jongen. Mag je snijden? Ja. Dit is het jonge kwart. Ja. Dat is het lekkerste. Dat had nog net bloeid. Er zitten de juiste sappen in. Oké. Magieplant of op zijn vries ziet het ook wel lobbekroen. Je kent het wel op. Even het jonge kwart eruit snijden, hè? Oké. Doe maar even. Ja. Ik ga eens aan het werk. Doe maar. Oh, blinder, dit is mooi. Peterselie voor al je. Zus, wel dat dit blad peterselie is rijdt zit. Ja, dat is die krulpeterselie, hè? Ja, maar deze had echt volle meer smaak. Eigenlijk zit het een beetje de oerpeterselie. Dus dit is lekkerder. Ja, absoluut. Dat mag we krijgen, hè? Ah, hier is de rozemarijn. Ja, hier is Die het. net zo volle mee, Willem. Nee, dat komt door de strenge winter. Dit zijn al die nieuwe planten. Oké. Nou, kijk, net zo volle nodig. Ja, koriander. Ja. Mooi. Mesten erbij. Prachtige bosjes, maar eens even zien. Is net geweldig. Hier, doe eens. Hè? Oké. Nou, nog één ding. Slaat. Ja, gaan we hier. Je hebt grienten. Ja, we gaan hier alles. We maken nog even het sladen en dan, vooral je, maken we naar squalata. En dan moeten we... Koken. Nee, we moeten ze nog verrassen, ze weten we nog van neer. Oh. Nou, huppatee. Heerlijk. Prachtig. Alsjeblieft. Ja, Willem, bedankt. Ontzettend. We gaan af het eten zien. En we komen eens weg. Dank u wel. Daar staan we hier op het schoolplein. Ja. Zenuwachtig? Ja. Heel bot. Heel Oh, Ja. wij gaan ze verrassen. En de hele klas weet ervan? Ja. Behalve groep samen. Ja. Wij wachten net langer, wij gaan erheen. Kom. Oh, ze bent schoon. Voor de musical. Wees aan het oefenen. Wie is het? Leidse. Hallo. Hallo. Ken die muziek ik even uit? Jazeker. Nou, goeiedag. Goeiedag. En waar gaan we hier? Meester Michiel. Meester Michiel. Oh nee. Hier is Leidse. Ja, die ken ik wel. Hoi. En heb ik nog een juffrouw? Ja, juf Henny houden we er hier bij. En ik kom jongens eventjes van de bank halen. Wij mochten vroeger nooit op een bank zitten. Ik ben Leidse. Hallo, Henny. Henny. Knappe vent, Henny rijdt. Nou, maar stel eens even wat wij hier hebben. Vertel nou eens even. Waarom ben wij hier? We vinden het heel leuk dat jullie heel veel gaan helpen bij de ontwikkeling van de snoepkar. En daarvoor wil je hem bedanken.
Oh, wat verrassend. Nou! Hey, en dan ben ik even heel nieuwsgierig. Wisten jullie er al van? Ja! Oh ja? Nou, massas, wij hebben jullie een fantastische verrassing van je. Deze twee keukenprinsessen gaan met mij eten zien voor je. Wauw. Jeetje. Wauw, wat super. Ik ben Er helemaal... komt niet nog een oren verrassing achteraan. Het is jullie een echte feestdag, of niet? Ja. Bijzonder, hè? Hebben we niet al gezien, hoor? Ja, zeker. Ben je niet zien? Ja! Wat gaan we hier? Geweldig. Wat is het plan? Ja, dan zullen we een winkel opzetten met de band. En het plan is, wat hier uit de tuin groeit, dat komt uiteindelijk in de winkel terecht. Het is het hartstikke mooi om de band het ondernemerschap natuurlijk te leren. Ja, tuurlijk. En het bewustzijn van het gezonde eten. Dit is de gezonde snoepkar. De snoepkaart. De gezonde snoepkar, de snobberskar. Nou, dan valt je wel wat te snobje. En dit helemaal lekker te kijken. Ja. En wat een aldus kattigst leuk winkeltje. Nou, en dat is deze dame, hè? Isamara, die had het hartstikke mooi ontworpen. Er had een wedstrijd van West. Meesken, het kan net zonder op squalen. Maar, eten sieren, ben je klaar voor? Ja, zeker. Goed Ja, zo. hè? Onderslag. Wat maakt we? Sap. En één van je twaalf is vegetarisch. Waar is dat? Ik. Daar kan wat haast nog gaan. Maar ze had mazzel, want we beginnen met sap wat vegetarisch is. En dat is sap van kroen natuurlijk. En die maken het van boter, een siepeltje, blom, bouillon en remmen. En dan doen we daar doorheen een heel apart, hè. Maar dat doen we doorheen korstdaai. En dat doen we in het kopje en dan zetten we het op de barbecue dan. Het resultaat is verbluffend, maar dat moet je haast maar even zien. Dan maaien we kroedenboter. Want ja, dat is lekker, hè, bij sap. Ja. Dus we gaan kroedenboter, lekkere remboter, met knievlok. En kroedenverzat. En dan, net voor die, maar misschien voor één keer, Het vlees. het vlees. En wat voor vlees zou dat wezen? Ik heb geen idee. Heb je geen idee, Dan? Vandaar? Een bargenvlees. Ja, want het is de filet, dat is de carbonade zonder bonken. En wat doen we daarmee? Die smarren we iemand huning aan de poppenkant. Doen we er lekker kroeden doorheen, waardoor er een heerlijke chutney bij van tomaat. Dat is een soort jamachtig iets. Dan bakjerpeltje en natuurlijk we hebben die slaat erbij uit de tuin. Meesken. Wij binnen de kleer voor. Wij sieren voor de juf en de master. Joert hier in deze kas in de Kroedhof. Meester Michiel en juf Henny zijn heel bijzonder, want ze helpen ons overal mee. En bij de snoepkar. En ze houden ons ook wel de tiert ervoor, omdat daar chip in te gaan. En ze gaan ook meewerken om het alle stenen te krijgen. En helpen mij de groepjes. Dus ze helpen mij heel prutten. En dat is wel heel leuk, want ze houden ons ook de tiert vooral voor en het geduld had ze direct voor. Meester Michiel zit in groep 8. Hij had wel leuke grapen altijd en hij is ook heel aardig. En ja, hij houdt ook wel goed zijn mening en dat vind ik ook wel leuk. Hij had een keer als Superman verkleed, kwamen de squallen in. En alleen wat voor een vankut groep 12 net zo leuk. Die begon te goal. Die een vankut groep 12 dus bang maken. Ja, dat bij mij de squallen boekenwieken. Ja, het gonger helden. Juf Henny is net een echte juf, maar ze is eigenlijk iemand die werkt in de plaatselijke winkeltjes. Ja, ze had zelf ook een winkeltje op een stal. En daar kun je dan dingen. Ja, daar kunnen we ook dingen van haar. Ze is maar een broek of farineuze winkel. En ze had ook onder andere geholpen hoe het is met al immers de waan. Eerst wie een idee, ja, financiën, maar gewoon op het geld letten. Ja, eigenlijk is dat heel moeilijk. Nee, maar het volle meerwanden, dat stinkt. En daar helpt ze dan echt mij om te zien te letten van, ja, dit mag wel meer doen dan alleen nog op het geld letten of alleen nog een beetje verven. Ja. Even de kroeden snijden. Scherpe mestenbroeken. En dan mooi fijn snijden, want we hadden het nodig voor het maatje van de sap en van de lekkere kroedenboeten. Brolje! Ilva! Wat bloei je hem nou?
Hey. We zijn in de tunnelgatjes, dus Rijtsenhuis is net zo opjaaien. Ik ben net opjaaien. Nou, we zijn hier om iets te zien voor de master en de juf, dus er moet nou wat gebeuren. Vooral je. Ik heb de kruiden nog snijden, dat vind ik veel te gevaarlijk, dat moest zelfs niet doen. Maar, nou gaan we de sop, meid. Ben je me klaar voor? Ja. En bloei je hem hier nou ik even? Ja. Laten we het hopen. Oh, laten we het hopen. Pittige vragen. We maken de sop. Ja. Jim doet die pannen, ik doe die pannen. De boter gaat in de pannen, vooral je, want daar beginnen we maar. En dan pak je zo even de siepeltjes, want die moet erin. Doe ze er maar in één keer in. Kroon, mooi fijn hakt, die doen we er terug. En kroon de trorrieren. En nou, dan stoom in één keer de blond erbij. Doe maar 1, 2, tegelijk. Hup. En trorrieren. Het moet niet een bol worden. Ik heb maar skin. Shit, er zit al een blom in, het moet er ook al wel. Zit wel? Zit maar naar die pannen van mij. Het moet heel dat skin weer. Zit maar. Is alles fut? Alle blommen nou? Ja? Even roeken? Diegene? Doe eens. Ja? Nou, heeft u de garde in de hand? Ja. Oké. Nou, hier is de bouillon erbij. Een beetje bouillon erbij. Ik ga hier ook wat bouillon. Gardetje erbij. Zie maar even naar mij. Zo. Eerst een beetje. Nee, eerst een beetje. Zie naar mij. Dat is precies hetzelfde als mijn man. Doe maar. En rieren, er mag geen klontjes in zetten. Rieren. Rijtje moet dus net zo opjaaien. Je moet rieren. Kom. Hup. Leuk, hè? Eten sieren. Doe je dat thuis wel eens? Ja hoor. Ja? Ja. Wat vind je met lekkers? Ik vind hutspot lekkerst. En dan? Italiaans en dan vooral zelf maken pizza's. Pizza's? Ja. Oké. Nou, dat ligt erop. Nou. En hoe is het maar de verkering vooral je? Oh, daar ben ik net zo mee bezig, ja? Best net zo mee bezig? Ik ook net. Ben ik een leuke jongens in de klas? Wel aardige, maar net... Leuke. Wel aardige, maar net leuke. En wie is dan de aardige? Dat kunnen we nou mooi even zeggen. Dat lijkt het mij wel leuk. Rieren? Nee. Hé? Nee, maar elk had zijn eigen kwaliteit. Ja, dus kun Oh, wat een diplomatieke opmerking. Dus kun je net zeggen waar het aardig is. Nee, dat is niet zo. Dat is een sneu voor die oren. Hè? Echt. Precies, precies. Deze giet Jenny. Hupsakee. Zo. Deze pannen met skin. Deze hier bovenop. De zeef. Doe rieren. Doe de zeef vast. Doe maar. Zo, 7. De sap is saved. Nou komt er nog remmen bij, rieren maar. Goed roeren. Ietsje erbij, zo, ja. Vegetarisch, hè, Ja. is dit. Ja. Er zit net een gram vlees in. Alleen maar macroen. En lekker, hè? Nou laten we hem koud worden en dan maken we hem op de volgende manier af. Ik heb hier de koude sap en die komt in een vuurvast kaaltje. Dat giet er zo in. Dan doen we daarin de kruiden. Maar een beetje prei. Dat doen we de sap bovenop. Dan pak je dat deeg van, dat lijst de sap oer dat koude sap heen. En dan pak je eventjes een kwastje en dan strik je dat eventjes helemaal mooi in. Met eigen. Oké, dan doen we er nog een beetje zout op het dij, zo. Valt er mooi op. En dan doen we het dan straks aan één keer hupsakee op de barbecue. Welkom waarom bij lekker eten zonder reizen. Oh ja? Moet je met zelfs doen? Ja hoor. Ja. Dat kennen ze wel, want we doen het machine trein, joh. Kruidenboter. Lekker. En daar zit in citroen. Hier maar. Boter. Kruiden. En knoflook.
En daar heb ik een leuk foefje voor. De pakst de knipblok en die knipt eerst heel uit elkaar. Komt-ie! Dit is wel oefening, of net dan? Maar nou maar je eens even zien. Ja. Oh, dit was Ze zijn alle geschikt. En van dit is ook nog wel een leuke tip. Hij is er nog net alle keer nodig, want ja, er binnen nog al wat natuurlijk. Dan kan je die in fut zetten, onder olie, in een shampootje, in de koelkast. Bloeit 3 weken lang goed. Dat is een leuke tip. Goed. En zaaistentjes knoflook. Isa maar, dus stoot de boter er niet in, zo je spaal. Ilva, doe de citroen, zaad erin en dan houd ik het zeefje erboven, los komen de pitjes erin. Doe maar. Ja. Oh, assistenten. Dan komen de kroeden erbij, doe maar. Hè? Knieblok erin. En nu doen we er nog een beetje zout en peper op. Heel goed. Zo. De rest aluminiumfolie. Dat doe je op de werkbank. Dan pak je folie, en dit is van die folie, net van die knimpfolie, dus deze plakt net. En dan wordt het een boterhamsekje, dat ken ik wel. Die doe je zo op. En dan pak je een klute boter, die doe je in de midden. Dan pak je dat op en dan rol je het zo op. En dan als een snoepje opdraaien. En dan doe je het in de koelkast. En dan kan je het in plakjes snijden. Aha! Wij willen heel eind. We moeten alleen nog het vlees nog even doen. Dat doe ik eventjes alleen nog, want ik moet de barbecues nog even aansteken. Dat zou dat zo doen. En dan kunnen ze er haast bij roepen, net? Master en juf. Zo het net? Ja. Ga je maar even naar buiten uitwaaien. Ik maak het nou eventjes aan. Biologisch burgervlees. Filet, zonder bonk. Op het vlees doen we pieper en zout. Voorkant. Dan krijgen we de hunning. En dat is er zo een beetje oerheen. Mooi maar een straaltje eroverheen. En dan vloeit dat er helemaal omheen. En je riert het al. Dat drukken we zo in de kroeg. Dat hele stuk vlees. Zo op de barbecue. Deksel dicht. Dat wordt fantastisch met wat er naar bovenkant wordt. Het mooi krokant en die kruiden die trekken door dat heerlijke vlees in. Maar die hunningen bij. Ze kunnen al wel komen, jij, juf Henny en master Magiel. Wij zijn er klaar voor. Zo eens even toasten op een hele verrassende dag. Heel verrassend. Of nee? Een bijzondere dag. Absoluut. Dat weer, hè? Jongen. Wat vond je ervan? Nou, ik moest eerst wel eventjes zien als het weer rijdt. Ik denk, hé. Oh, Kwam zie je er wat ouder uit? Ik zie er nooit zo dichtbij, jongen, hè? Oké. Alleen nog op televisie. Ja, precies. Hé, maar wij winnen van een morgen zo op die squallen. En wat me nou opvoelt, en dat meen ik echt, wat een geweldige sfeer Ja. op die squallen. Mooi, hè? Ja, Vind je dat ik? Ja, zeker. absoluut. Absoluut. Hoe komt dat? Ja. Hoe zit dat? Waar zit die sleutel? Ja. Nou ja, het hoofd, hè, vind ik. Ja? Ja, Reini, absoluut. Vertel eens even wat over Reini dan. Nou, Reini die had er een hele boost in squallen maken, absoluut. Die is de drijvende veer en die probeert dat ik alle leerkrachten, mijn wander als team, Ja? enthousiast te krijgen. Ja? Nee, ik vind het echt petje af, absoluut. En dan pakt het natuurlijk met beide handen zulke pittige vrouwen hier. Zeker. Oh, nee? Henny is een gouden kraakbeurt in de klas. Ja, dat loopt wel. Dat Zeker. loopt wel. Want hoe oud bist? Ik ben 24 jaar. 24? Ja. En dan bist master van groep 8. Ja. Dus je is alleen maar vrouwen hier voor de Zeker, klas. ja, dat klopt. Je bist een beetje de witte raaf in het onderwijs. Mooi vak, hè? Ja, hè? Ja. Daar kiest er ik heel voor, Ja, hè? dat is prachtig. Ja, hè? Schitterend. Dus dit is die passie. Ja, ik vind het schitterend mooi om met band te werken. Ja, ik ben heel open en heel eerlijk altijd en ja, dat is machtig. Wij nemen er nog eventjes een paar slokjes
En dan gaan we lekker rond tafel. Heerlijk. Proost. Oeh, die ben mooi. Hoe liep het daar? Goed. Dat ga je maken, hè? Maar het is zien. En het is hartstikke warm als het zezen. Nou, hoe liep het daar? Dat zit er lekker in. Is dat? Er zit ook nog een lekker broodje bij. Ik zag van de barbecue al. Vrouwje, hebben we dat even mooi gefixt of net? Hé? Dat hebben wij even niet, of net? Goed zo. Nou, zitten. Lekker eten. 1, 2. Actie. Oh. Vrouwje, het is vegetarisch. Kist er weer? Er zit verse kroen in, of net? Jongen, jongen. Vies het nou ook jammer dat ze haast van squallen ook in of net? Deze beiden zit wel heel wat messen, denk ik. Vooral deze beiden nou. Ja. Prachtig stuk vlees. Dan doen we daar een mooi skepje van die tomatenshirtje mee. Daar zit natuurlijk lekkere basilicum erop, want tomaat en basilicum die gaan verkering. Hupsakee. En dan garneren we dat natuurlijk, het al, maar een mooi takje green. Pak kerpeltje erbij en lekker frisse slaat. On tafel. Lekker eten. Kijk gewoon. Dank je, hetzelfde. Lekker eten. Oh, jongens. En wat heeft je bij? Rijtsen? Wat Een is lekkere dit? tomatenshirtje, ja. Maar ja, alle recepten staan op lekkerietenmarijtse.nl. Aha. Natuurlijk. Ik ken wat thuis ik maatje. Tuurlijk, hè? Combi. Kijk het even als mijn maatje. We hebben nog een liets verrassingje, hè? Want al je klasgenootjes, die ben je Rick nog, hè? Ja. En wij vonden het nou wel leuk om nog eventjes, we eten het nog eventjes op en dan gaan we samen hier, gaan we nog even in de tuin, eventjes sjen, wat er ben je nog in petto had. Mijn bed is de boot en ik ben de kapitein. Mijn kamerke is de zee, matrozen om boord. Ja, dat ook is echt voor mij. Wij zeggen van wel hoezee. Kom wij stillen te varen, nog is er wel bij, want de schip is oké. Het zeil omheen en ombaren, avonturen op zee. Dit weer een hele bijzondere aflevering van Lekker Eten Marijtse. Maar al deze toppers jaren. En die meesten die vertellen een BM. Ja, Hey. wat een snobbestuin. Een prachtige BM en snoeien hè die BM. Want dan komt er een soort vrucht op. Want snoeien geeft bloei, zeggen ze altijd. En orde weekend ben we er weer met een gloednije aflevering van Lekker Eten Marijtse. Sjen, hoi, tot de orde weekend. Ik moet graag eten, zie je van mijn broertje Walter te bakken. Wat is er aan de hand? Hoor je maar dit niet? De bobine werkt nou.